Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen. En vandaag heb ik wel heel bijzondere gasten. Je ziet ze hier allemaal achter me zitten. En het heeft alles te maken met het project More in Music. En daar kan Leon Pakbier mij alles over vertellen. Ja, vertel, want wie heb je allemaal meegenomen? Nou, we hebben 6 kinderen meegenomen die alle 6 fantastische muziek gaan maken. Maar het is niet zomaar een gezelschap. Het is een groepje kinderen van de Parkschool, Limburg Speciaal Onderwijs. En 3 kinderen van de Aventurijn. Het zijn beide scholen van Kindante. En die hebben een samenwerking gedaan. Waarbij ze dus samen muziek maken. Het zijn 2 verschillende doelgroepen. Dus speciaal onderwijs en regulier basisonderwijs. En in dit project gaan we dus de integratie voorop zetten. Dus om van elkaar te leren. En we gebruiken de muziek om samen te musiceren. Ja, jullie hebben van alles uitgepakt hier. Ja, dus dat mag wel beloven. Ja. En jullie missie is eigenlijk muziek voor iedereen. Voor iedereen muziek? Ja, we zijn van mening dat iedereen in de gelegenheid moet zijn om te kunnen musiceren. En sommige doelgroepen is het moeilijk om op de reguliere manier te musiceren. Dus ook in het muziekschoolcircuit is het dan moeilijk om daar terecht te komen. En met sommige beperkingen is het gewoon fysiek niet mogelijk om te musiceren. En More Music zoekt naar oplossingen om toch iedereen te kunnen laten musiceren en daarbij de techniek te gebruiken. Zodat toch iedereen in de gelegenheid wordt gesteld om te musiceren. Ja, absoluut. Maar hoe reageren scholen daar dan op? Ja, niet alleen scholen, ook instellingen overal waar muziek wordt gebruikt. Ze reageren heel positief. Ja goed, ze zitten natuurlijk allemaal met financiën, dus dat is altijd een moeilijk iets om hiermee te komen. Maar het is van de andere kant ook nieuw allemaal. Ze kennen het ook nog niet zo goed. De Skook komt pas uit Schotland. Dit is het eerste exemplaar, de Soundbeam. Het zijn echt allemaal speciale instrumenten die gebruikt worden, hè? Ja, het zijn speciale instrumenten en het is hier nog niet zo aanwezig als het bijvoorbeeld in Engeland is. En dat is mijn drive om het hier ook bekendheid te geven, zodat ze zien van, god, kijk, het is mogelijk. Ze kunnen hartstikke goed muziek maken, maar je moet wel eventjes de materialen hebben die ook hun de mogelijkheid bieden om te kunnen musiceren. Ja, absoluut. Ik ga heel even vragen, want Noah die zit hier achter. Ik ben wel benieuwd wat zij erover vindt. Noah, hoe vind je dat nou om aan zo'n project mee te doen? Nou, ik vind het eigenlijk, niemand... Ja, het is eigenlijk... ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Want je maakt al lang muziek? Ja, dat wel. Bijna 3 jaar. Ja? Maar nog nooit op deze manier? Nee, niet echt. Nee? Wat had je alles van die instrumenten gehoord? Ja, mijn vader heb ik daar heel vaak mee bezig gezien. Ja? Maar zo heb ik het eigenlijk nog nooit gedaan. Nee? Maar heb je ze zelf ook wel eens uitgeprobeerd? Of hou je toch bij je eigen dwarsfluit? Ja, het liefst speel ik dwarsfluit, maar dat is ook wel heel leuk om te doen. Ja, dat geloof ik zeker. Want, dankjewel. Leon, kun je mij het een en ander laten zien? Want ik ben wel benieuwd hoe die speciale instrumenten natuurlijk werken. Nou, dan moet je een stukje naar achter stappen. Ja. We staan hier, want Jeroen gaat vandaag spelen met de Soundbeam. En jij gaat nu geluid maken met de Soundbeam. En dat is niet erg, maar dat komt. Ik sta er al, man. Maar als je hier komt staan, is het geluid weer weg. Eigenlijk heb je nu zeg maar de stralen broken. Ja. Dat is de ultrasonestraal. En als je in de straal beweegt, ontstaat een geluid. En het apparaat, de Soundbeam zelf, die bepaalt eigenlijk wat er op dat moment moet klinken. Nou, in het volgende stukje wat we zo meteen hier gaan spelen met deze kinderen, is dit de instelling. En op het moment dat je de straal doorbreekt, nog wat eens kijken, is het geluid er. En je hoort ook dat telkens het geluid anders is. En tot ik zo het geluid wegpak. Als je nu iemand hebt die niet op een normale manier met een muziekinstrument zou kunnen bespelen, maar wel zijn hoofd zou kunnen bewegen alleen, is dit de oplossing, omdat hij dan met het hoofd in die beam, in die straal kan spelen. Ja. Dus waardoor toch de persoon in gelegenheid wordt gebracht om te musiceren. Ja, en Jeroen gaat het dadelijk laten zien. Jeroen laat het dadelijk zien. Ja, de switches, dat zijn deze. Je ziet ook de kleurtjes allemaal. Hier is een gele switch, daar een rode switch. En die kleuren die komen ook telkens weer terug in onze instrumenten. Maar in de Skook zie je weer dezelfde kleuren. En dat is zo omdat we... De Skook is dat gekleurde blok. Ja. Om ervoor te zorgen dat ze ook met een kleurensysteem kunnen spelen. En dat de kleuren overeenstemmen. Nou, dit is de schakelaar. Die zorgt voor dit mooie geluid. Daar gaat Jeroen nog op spelen. Jeroen gaat zo meteen even 2 instrumenten bespelen. Nou, dat zijn de switches. Je kunt je voorstellen dat iemand, bijvoorbeeld met een dwarslezer, die een switch gebruikt waarbij je de klanken maakt door te blazen op een instrument, op een luchtpijpje. En dat die telkens opnieuw blaast en dan weer telkens bij het volgende geluidje komt. Dus dit is een hele eenvoudige switch. Maar de persoon bepaalt zelf welke switch hij nodig heeft. Dus de problematiek zeg maar, met de handicap. Er wordt gekeken van, nou wat is nu wel mogelijk. We kijken niet van, nou dit is niet mogelijk, dat is niet mogelijk. Maar we kijken echt naar de mogelijkheden. Van, nou, er zijn mogelijkheden en die gaan we benutten. En dan zoeken we de juiste materialen bij
om toch muziek te kunnen maken. Ja, want ook wel leuk is om te zien, want zij hebben natuurlijk een eigen bladmuziek. Ja. Kijk, en Jeroen, die heeft dan weer dit, hè, waar jij op kan kijken. Jeroen heeft dit en dan kan je heel goed zien. Jeroen kan heel goed zien wanneer hij moet beginnen. En vervolgens kan Mirte zien wanneer ze moet gaan spelen. Maar je ziet de kleuren weer terugkomen, zie je, oranje en blauw en groen. En dat zijn ook de kleuren die in de skook zitten. En dat zijn ook de kleuren van de switches van de soundbeam. Ja. Ja. Klein maar netjes terug, anders weet je nou ook niet partituur, wanneer je mag spelen. Ja. Maar ik ben ook wel benieuwd, Marijn, je hebt ook zo'n mooie switch hier liggen. Ja, hoe vind jij dat om op die manier muziek te kunnen maken? Vind ik heel erg leuk. Ja? Ja. Heb je het nu al vaak gedaan? Nee. Nee, nog niet? Maar het is wel natuurlijk mooi dat wij dat hier mogen laten horen dadelijk, toch? Ja. Ja? Vind je het spannend? Ja? Ja, ik ben erg benieuwd, want we hebben ook een kijkje genomen terwijl jullie aan het repeteren waren en zo. Hè? Dus hoe het er in de praktijk uitziet, want er komt natuurlijk van alles bij kijken. Ja. Dus we kunnen de mensen thuis nu ook eventjes zien. En dan gaan ze samen aan de slag. 2, 3 en door. 1, 2, 3. Ja, ik ben erg benieuwd, want we gaan natuurlijk hier dadelijk ook een heel mooie uitwerking van Edelweiss horen. Ja. Dus ik ben heel benieuwd. Maar je wilt nog eventjes iets laten zien, hè? Want je hebt daar een bijzonder instrument liggen. Ja, nou, eigenlijk nog 2 bijzondere instrumenten. Hier staat de skook. En de skook is ook een aangepast muziekinstrument. Het is een heel vriendelijk, zacht bolletje wat echt uitdaagt om ermee te spelen. En iedere kleur heeft ook weer zijn eigen geluid. Iedere kleur heeft zijn eigen geluid. En welk geluidje achter ieder kleurtje zit, dat bepaal je dus met de computer. Daar hoort een computerprogramma bij. Maar het is ook een manier om vanaf een kleurennotatie weer liedjes te kunnen spelen. Dus in feite kun je heel creatief zijn, want de skook kan eigenlijk alles aan. Je kunt met sampletjes werken, met beats werken, met geluiden werken, met tonen werken om echt melodietjes te kunnen spelen. Ja. Dus dit is het stukje, het auditieve wat in muziek natuurlijk voorop staat. En wij proberen ook een stukje visueel te maken. Op het moment dat er geluid is, kan het ook gekoppeld worden aan een beeld. En dat beeld, bijvoorbeeld als ik zo meteen speel op de sensor, of nee, niet op de sensor, ik zeg het fout, op de schakelaar, dan zie je tot daar. Oh, ja. En, ja, Jeroen, mag even wachten. Kijk. Ja. Dat is toch mooi? Zie je? Er hoort dan een beeld bij. Nou goed. Nu heb ik dit beeld geselecteerd. Dat kan natuurlijk alles zijn. Het kunnen ook foto's van de kinderen zelf zijn. Of bijvoorbeeld een presentatie voor met schaapjes en met de geluidjes die erbij horen. Ja. En een ander aspect van muziek zijn de trillingen. Wij noemen dat in de vaktaal vibroacoustics. Maar muziek, je voelt het met name bij basklanken. Dat trilt, dat voel je wel eens. Maar wij zijn niet meer zo heel gevoelig voor de trillingen. Maar mensen die een visuele beperking en een auditieve beperking hebben, die zijn heel gevoelig voor die trillingen en die vinden het soms heel fijn om toch die muziek mee te krijgen. Dan niet zozeer door het beeld en het geluid, maar meer door de trillingen. Ja, die worden juist daardoor natuurlijk aangestuurd. Dus wat wij dan doen is bijvoorbeeld die trilling versterken. Jeroen, je mag nog eens op de schakelaar drukken, als je wilt. Op de gele, doe maar. Ja, dat is goed. Maar dat mag even stoppen. Alleen de schakelaar, mag we even gaan zitten. Ja. En nou voel je de trillingen hierin terugkomen. De trillingen zitten nu in dat kussen. Op het moment, nu al? Ja hoor. Oh ja. Nou, als er nou een groot kussen op ligt, een grote zitzak op ligt. Jammer dat we niet kunnen voelen op televisie. Nou, je mag na de uitzending even gaan relaxen. Dan zie je dat de kinderen er echt van kunnen genieten, want ze ervaren de muziek dus via de trillingen en het werkt heel rustgevend. Ja. Dat zijn eigenlijk de componenten die we proberen samen te voegen. Beeld, geluid en trillingen. Ja. Nou, hartstikke mooi. Nou, dan ben ik benieuwd. Zijn jullie er klaar voor om een mooi optreden te geven, ja? Ja? Ja hoor, daar zijn we hartstikke klaar voor. Ja! Nou, dan wens ik jullie heel veel succes. Dankjewel. Dan laat ik jou alleen op de vloer, hè? Want je hebt ook Marie Zee meegenomen ter ondersteuning. Ja. En dan ben ik heel benieuwd wat jullie voor ons, voor ons Edelweiss brengen. Ik ben heel benieuwd hoe jullie dat gaan doen. Dus heel veel succes.
goed hoor. Dat ging goed toch? Prima. Ja? Allemaal tevreden? Ja, Leon, hoe belangrijk is het nou dat dit project plaatsvindt, dat die kinderen met muziek bezig kunnen zijn? Muziek in het algemeen is heel belangrijk om mee bezig te zijn. Muziek speelt natuurlijk door je hele dagelijkse leven. Muziek is heel goed voor de ontwikkeling van een kind. En momenteel is heel veel onderzoek daarna gedaan. En, het is eigenlijk zonde dat muziek te weinig wordt gebruikt nog in scholen. Muziek maakt slim. Er is een website voor, Muziek maakt slim. Voor de mensen die precies willen weten waarom het slim maakt. Maar muziek schijnt echt bij te dragen aan een betere ontwikkeling van de intelligentie van kinderen. Betere motoriek, ze leren samenwerken. Dus dat zijn eigenlijk zeg maar, de therapeutische aspecten die het naast het fijn vinden dat je muziek maakt. En dat is ook een beetje het doel wat jullie nastreven? Ja. Dus het is niet alleen de musiceren. Het moet wel voorop staan, vind ik. Het is belangrijk dat de kinderen muziek maken, dat ze plezier beleven. Maar er zijn nog zoveel fantastische dingen die je ermee kunt winnen, dat je het eigenlijk gewoon niet weg mag laten bij de ontwikkeling van een kind. Ja, het is geweldig om ze zo mooi muziek te zien maken natuurlijk. Ja, en ze doen het samen. En dat was eigenlijk het doel van het project van 2 verschillende doelgroepen. Ze leren veel van elkaar, want in de regel komen deze kinderen niet zo snel bij elkaar. Maar dit was echt een uitdaging, ook voor mij en voor hun natuurlijk. Ja, om met ze leren allemaal van elkaar, hè? Ja, zeker weten. Absoluut. Ja. Nou, mensen thuis, als jullie er meer over willen weten, kijk dan vooral op onze website www.tvl.nl. Want daar vinden jullie meer informatie over dit project More in Music. Dankjewel. Dus hartelijk dank voor de komst. Heel graag gedaan, ook bedankt. Hey, kids en jullie natuurlijk ook hartstikke bedankt. En dat jullie nog heel veel mooie muziek gaan maken. Dank jullie wel.